In Haans is het gesprek van de dij. Maar precies hetzelfde met gas, dat kon ook niet. Precies. Hij is ook gegarandeerd, er gebeurt ook niks. Ja, Ja. gebeurt, Bleek anders. ja, Ja. dat is de natuur en dat hij niet in de hand. Nou, jij hebt zo'n verhaal van iemand die voorbij komt. Ja, die zegt, we moeten blij zijn dat onder de Waddenzee geboord wordt en niet dichter bij de stad. Maar je weet niet hoe dichtbij het eventueel komt. Om discussie hoe skeer vat te komen wil Oud-Hardelingen dat er een nulmeting komt die de situatie van nou vastleidt. We zijn met Frisia overeengekomen dat we een nulmeting gaan houden in de stad. Zij hebben gevraagd, selecteer van ons 10 panden. Nou, dit is een van de panden waarvan we denken, het ligt vlak achter de Zeedijk. Zou een goed pand zijn om te meten. De bewoners begrijpen het belang van Frisia soort, maar al te goed. Ja, het idee is, laten we een meetnet laten ontwerpen, gezamenlijk. Dus Frisia en onze stichting samen. Ja, dat in kaart brengt van buiten Dijkzal komt die bodemdaling inderdaad naar de stad toe. Hoe snel gaat dat? Gaat dat volgens plan of gaat dat sneller of anders dan verwacht? Dan kun je eventueel nog er wat aan doen voordat het de stad bereikt. En dan moeten we er ook over eens zijn op het moment dat het anders gaat of sneller. Ja, wat gebeurt er dan? Wie neemt er dan maatregelen? Hoe snel? Wat gaat er dan gebeuren? Hazers en de commissie Baaiendelgong willen nou dat Haas als proefgebied gelden gaat voor de zogenaamde omgekeerde bewijslast. Dus dat het bedrijf bewijzen moet dat zij net verantwoordelijk zijn voor de skeer. Wij vinden het prima dat Frisia gaat zout winnen. Maar laten we wel de maatregelen nemen om te voorkomen dat het fout kan gaan. En mocht het toch fout gaan, dat wij er niet over in hoeven te zitten in Harlingen of die schade vergoed wordt.